Ja, het gaat zijn best wel. Die binnen met de bouwerij heel mooi op schema. De grafbouwerij is nu gebeurd, dus nu gaan we nog meer dan een week om een klaarij mooi te doen. Met de fontein en de blom en al dat soort dingen. Ik ben bij de bakken van de waterbakken hebben we hier en die hebben we plastic in. En dan maken we de rand een beetje bijsnijden en dan komt er een mooi aardappeltje op en de puntjes op ijs zetten. Ja, dat gaat geweldig, jongen. We zijn net alleen dat we heel tijd binnen moeten werken, maar we waren nog zo wat nice aan. Dus dat is niks mis mee. Ja, en dan sturen we een almachtige de jeugd in het dorp aan, die nou doen we 30 jaar in Boan doen, die dan hier geboren. En alle super enthousiast, dat is geweldig. Het begint er aardig op te likken, ja, dat zeker. De ruwe bouwwerk, dat is eigenlijk wel klaar. En ja, nu komen de puntjes nog op een i komen. Wat eigenlijk een onderdeel is van de hindernisopbouw is dat het onkleid wordt met bloemen. Die bloemen die worden opkweekt, het werd er ook vrijwilligers hier in het dorp. En ja, dat ding dat is natuurlijk voor de laatste dagen om dat dan nog klaar te maken.